die vanavond tot u komt vanuit de Pelikaanhal in Tilburg. En dat is dan zo tussen Avro's Televisie vanavond en ook Avro's Sportpanorama. We zijn hier in een goed gevulde Pelikaanhal om getuige te zijn van een aantal groepen die hier gaan spelen en zingen. En we zullen ook hopen dat u vanavond erg veel plezier aan deze uitzending zult beleven. Voordat we met deze muzikale reis van start gaan, want we gaan een aantal landen bezoeken, willen we eerst even alle groepen aan u voorstellen die aan deze uitzending deelnemen. En dat is dan allereerst de drumfanfare Wilhelmus uit Sliedrecht, voorafgegaan door de showgroep Fantasy uit Den Haag. Vervolgens, dames en heren, een combinatie van Sneek en Van Den Haag. Uit Sneek komt de drum en show van varen Advendo. En de dames uit Den Haag, die noemen zich Fantasy. En hier zijn ze dan met die kokette hoedjes op. Kijkt u en luistert u natuurlijk. De showgroepen Seven Source uit Dordrecht, dames en heren, en Fantasy uit Den Haag omlijsten nu de drumfanfare Excelsior uit Rotterdam. We'll be right back.
Muziek, dames en heren, wordt nooit zo heet gegeten als die wordt opgediend. Maar Zuid-Amerika heeft wel een aantal hartverwarmende melodieën. Die nu wordt uitgevoerd in Avro's Showband Parade door de drumfanfare Excelsior uit Rotterdam, onder leiding van Henk Heijns. En de dansgroepen Seven Source uit Dordrecht en de dansgroep Fantasy, onder leiding van Trudy Overduin en Hanny Blokpoel. Hier is muziek uit Zuid-Amerika. Avro Showband Parade vanavond vanuit de Pelikaanhal in Tilburg. Namens de ongeveer 350 medewerkenden hier heel heel hartelijk dank voor het kijken en voor het luisteren. Wel, dames en heren, binnenkort kunt u het tweede gedeelte van dit programma op uw scherm verwachten. En wat ons betreft, misschien zien we elkaar of horen we elkaar morgen tussen 12 en 13 als u afstemt op Hilversum 1 Avro Radio, als we u gaan muzikaal onthalen. En dat zal dan zijn via Hilversum 1 Avro Radio. Dit was het voor vanavond. Heel heel hartelijk dank. Graag tot ziens, tot wederhoren. Goedenavond.